Yo gasten, welkom bij de nieuwe vlog. En eerst en vooral wil ik kinderen allemaal een gelukkig nieuwjaar wensen. En je gaat het wel al zien in mijn Instagram en hier in de, hoe noemt dat weer, thumbnail, over wat dat in de video gaat aan. He. Kijk ze. Ik heb hier dat toegekregen, toegestuurd gekregen. En ik ga op mijn Instagram een vraag van, Radeke, welk dat is. Wrong answers only. Maar vind toch, het staat er zo de antwoorden tussen. Kijk, dat is hier dus toegekomen en iedereen moest eruit via Instagram wat dat er dus toegekomen was. We gaan hier even voorlezen. He. Man, ik heb dus wel een kaart gelaten in mijn rolmollen. Hier ze. Hup. Wacht, hier, hupla. We gaan het hier even voorlezen, hè. Een banaan. Een nieuwe bougie. Zeker niet. Dildo's. Een nieuwe dax. Seksspeelgoed. Vibrators. Een koe. 33 lichtgevende dildo's uit ermee schat. Snowboard. Vanillemelk, nieuwe hersens, misschien het ook voor een dax. Een flesje vanillemelk, dildo's, snowboard, een nieuwe dax. Een skihelm, skilaten, een duve tussen de stutten. Buttplus, drugs, een fucking snowboard. Oh. Een stilo, een vibrator. 100% zeker dildo's. Een nieuw snowboard, een dildo, een kano. Iets voor in jullie YouTube. En wel, gasten, kijk. Allemaal heel de nefferst. Kan je zeggen wat dat is, he? Dat is dus een nieuwe auto. Dat is met een nieuwe auto, gasten. Ja, nee. Het wel zien in de thumbnail, dat is een snowboard, gasten. En we gaan weer eerst open doen. De grote dozen of de lange dozen. We gaan eerst de grote doos open doen. Hopla. Ja, van eerst. Ja, de mes moet nooit heen ook. En we kunnen nog in onze vingers niet. Jepla. Oh, ik kan ook van een lief trekken. Oh, toch. Dus ik heb die snowboard gekocht met een koppeltje bindingen. Maar vind je, hij zit hier goed geëmballeerd, hè? Man. Hup, de ene kant is al open, nu nog aan de andere kant. Hopla. Maar vind toch. Amai, we hebben een frak. Ho, dat is het wat, hè? Een doos open doen, een unboxing. Dus wat zit er hier allemaal in? Het gaat over snowboarden, zie ik al direct. Want er is hier een twin die in de lucht vliegt. Moet hier een keer gasten. Ik weet niet of je dat goed gaat kunnen zien. He. Oh, moet er verder in mijn rug breken voordat ik kan toe. Ah ja, een boekje met reclame is dat. Ja, met allemaal al in de gerief. Wat voor dit. Chique dingen zullen. Amai. Ho. Mooi, hè. Hup, aan de kant dan niet. Ja, weet je wat, we gaan nog vreselijk hier leggen, anders gaan we nog weer goed gaan. Hup, aan de kant. Een heel hoop papieren. Hup, ook aan de kant. Nog een boek. Blue Tomato Winterboek 2021. Hopla. Dat is hier dus eigenlijk al een boek, ook met al in materiaal. Skateboards, snowboards, truien. Oh, het al. Je kunt er eigenlijk allemaal kopen. En toen hier ze, apetas. Mijn binding, oh kijk hier ze. Nou een steertje erbij krijg je ook. Hup, dat gaan we al in de rond zien. We kunnen er toch nog over vol. Ja, en gasten, je ziet er ook wel, mijn corona koepen, het is echt erg aan het komen, nee, maar vind toch. Kijk hier ze, skate or cry. Kun je er nou uit ook, ja, maar vind toch. Ja, vind je die in de plaats zit met zijn armen, die bluff skateboard met zijn duim omhoog. Hupla, we gaan hier aan de kant leggen. Dat zijn dus Union binding. Classic binding systeem. Oh ja, gewone binding mee zijn dat hier. Hupla, we gaan hier open doen. Scott Stevens, dat is juist. Ja, ik weet nog niet hoe dat allemaal besteld hadden zullen. Hopla. Wat zit er alles al in? De vloerplaatjes en de vissen zullen dat zijn verzekeren. Hopla, we gaan die ook een keer open doen. Oh, kijk hier ze. Een sticker van Union. Oh, ik vind dat machtig, dus ik stickers. Hopla, de vissen wat gepees hadden. En inderdaad, de vloerplaat. Hou voor toen te regelen. Maar dat is een raar systeem van deze keer. Hou, voor toen de graden bij een binding te regelen is dat. Wat zit hier nog bij? En 12 voor te meten. Het zit hier een meter in, gasten. Ja. We zijn de meter tante. Wow, ik zie zo wel, gasten. Kijk de carrière zijn. Hopla. Dat is hier mijn eerste bindingen zijn. Ja, van eerst. Dat is wel een mis, dat aan niet aan moeten snowboarden, drank er een plakkaat aan.
Jepla. Hoppa. Kijk de keer eerst. Dat is gewoon een bindingsknie. Oh ja ja. Hey, ja, gewoon met de standaard straps. Van de. Oh. Dat moet je eigenlijk gasten. Ja. Rak. Hier ze. Dat ticketje gaan we erover eerst keer. Oei oei. We snijden alweer heel die bazaar hier aan het. Dat dingetje er ook eens keer af. Plaketje er ook eens keer af. Oh, echt chic hè. Maar hij heeft er 2 exemplaren van nodig. Dus hier zit er nog één in. Hopla, die doos maar ook aan de kant. Hopla. Waarom dat de D niet in plastic zit en de D wel, hij flauw gedacht, ja. Je moet dat niet vragen. Dat vind ik zelf met je heel raar. Nu al goed zwart. Hup. Dat ook hier leggen. Waar je dan zo in een nieuwe bril. Kijk, en hier zit er zelfs nog een doekje bij. Ik weet het al wat dat is. Die ene heeft in de twin zolen gestaan en de andere niet. Ja, zo zou dat zijn. Dat kan juist niet anders. Maar, kijk, ik eigenlijk al meestal binding had van Union. Mijn eerste planken was van Battalion en daar had ik switchback binding. Goh, ik was er content van, die gasten. Maar ja, die straps ging enorm rap kapot. Dus ja, toen van mijn andere planken was het Union, de crab versie. Oh, ik was er ook heel content van. Toen heb ik nog een keer Unions had, 2 parel. Oh, kijk de keer hier, zeg. Nog staat er een rip Scotties. Mag die gasten. Ja, en toen heb ik ook een binding had van Rome, omdat dat paste bij die ene planken. En ja, ik heb dat toen open gekocht. Hopla. We hadden die aan de kant zetten en nu de grote pakje. En pas op van die binding van Rome was ik ook heel content. He. En nu de big deal. He. Nou, we gaan hier eerst die bazaar ook een beetje aan de kant doen. Oh, maar toch maar in de weg liggen. Ja, allee. Hopla. Aan de kant, mijn squarestertje. Nog een squarestertje. Hup, alles aan de kant. Hopla. Kijk de keer hier zijn gasten. Met een schone tekening erop van eerst. En we gaan dat nu een keer open doen. En zo gaan we dat dus niet open doen. Maar ik ga je nog een bekijken hoe we dat aan open doen. Oh, we moeten op zijn knieën zitten en al gasten. En dat is het nieuwe weer. Hopla. Of vindt of zijn dat hier ook zo goed toegetaped? De tape stond hier voor niet, wat is ik? Man. Nu ja, hou chance, want dat daar in die camions vliegt. Voor te vervoeren. Oh ja. Ziegens komt de nieuwe plank uit de dozer aan. Hey, hopla. De top vliegt er ook af. Maar vindt de assen, hey. Dan had je de machtste, nee. Hopla. Dat is dus een plankje van Rip en Dip. Dat was een hele opgave voor dat eruit te krijgen. Hè. Kijk de keer hier, zijn gasten. Dat is dus een snowboard van Rip en Dip. Pees als dat het eerste seizoen is dat die gasten eigenlijk snowboards maken. En ik zag al die planken en ik pees het direct van, dat is echt massas vet. Hè. Dat is echt een massas vette tekeningen. En ik pees ik wil er dat in. He. Ik heb lang getwijfeld voor ze te kopen. He. Kijk, hier zie je al de gekende katten van Rip en Dip. Ik heb lang getwijfeld voor ze te kopen en uiteindelijk heb ik ze ook niet gekocht. Ze zetten nog eens keer waarschuwingen. Waarschuwingen. Goed opletten, die gasten. Snowboarden is een gevaarlijke sport en kan leiden tot ernstige letsels of zelfs de dood. Hola. Snowboard binnen je vermogen en draag altijd een helm. Ja, dat doe ik dus wel. Oog van een helm met mijn hoofd. En de juiste veiligheidsuitrusting. Houd de controle. Volg de regels op de berg. Let op signalen en waarschuwingen. Gebruik op eigen risico. Ja, lap, dus als ik met mijn net breken, kan ik niet zeggen tegen Rip en Dip van, dat is anders koud. Wow, maar dat is echt een vet plankje, hè. Man, hey. En hoe kijk de keer hier, zijn gasten. Dat is toch zot, eigenlijk. Ze zitten nu allemaal in de plastic, hè. Maar echt zo, ja, een heel speciale tekening, hè. Hopla. Oh. En nu ga ik dat hier een keer uit de plastic halen, hè. Wel, kijk, daar ben ik echt wel content van. Oh, het zit hier wel een stiers bij. Dat is nu wel een keer jammer, zeg. Hoe gaan we dat hier best doen zonder dat te scannen? Dat is dus ook maatje 150. En
dat is een beetje al te zien. Ik heb nog een snowboard met een 149. Dat ging goed, dat was gisteren, dat was klein en wendbaar. Ik heb ook nog een snowboard met een 155. En nu in het seizoen heb ik met een 155 snowboard. Oh, dat was ook gisteren, ja. Eigenlijk, die maat, nee. Voor mij speelt dat ook geen zo'n grote rol. Ik ga nu niet zeggen, moest je me op een kinderplankje zetten. Of moest je me nu eigenlijk op een veel te grote planken zetten. Dat is wat anders, hè. Maar als een klein beetje verschil, goh, ik voel er niet van. Ik ben ook een professioneel, nee. Een planken is een planken voor ik. Ik koop een planken met de kijk naar de tekeningen. En dat is echt de waarheid. Ja, en van die jaren, dat is de rip en dip, hè. Hoe vind je dat? Rip en dip kan goed inpakken, dat weet ik. Haha, kijk de keer hier zijn gasten. Oh, dat riekt gewoon een nieuwe plank, hè. Machtig. Wow, maar wel jammer dat er steers aan hangen. Ja, kijk, er hangen hier steers aan, dan gaat dat toch af. Nee, het is een kluitje, gasten. Ik ben enorm content van mijn plankje. En zeker niet te breed, een lekker smal plankje, dat gaat echt dik in orde zijn. Aangezien dat de piste nu wel nog gesloten is, kun je dus eigenlijk wel nog niet gaan snowboarden. Ik ga dat zeker weten ook uittesten, van nee, stel eens in, en dat komt zeker weten wat een vlog overkomt. Maar ja, je kunt dat wel een nieuwe planken testen, het kan wel nog een kluchtige dingen daar weer, dat je top over had vliegen of salto's doen of zo, ja, salto's zullen er wel niet in zitten. Dus als ik die planken testen, ga ik dat zeker weten ook in de vlog komen. Stefan, bedankt ons voor het kijken. Oh, nog niet wegklikken, nee. Dat is nog niet gedaan, kan ik die planken toe van dichten, en mijn binding ook, we gaan die nog helemaal arrangeren. We gaan hier mijn camera pakken, nee. Hopla. Hopla. Kijk de keer hier, zeg gasten. Dat is hier dus mijn plankje. Oh, hey, chic, hè. Je ziet ze wel ondersteboven lap. Dus wat, dat is hier dus mijn binding, Scotties van Union. En nu mijn plankje, ik heb schoenen toe, hè. Hopla. Rip en dip. En we gaan ze nu ook een keer draaien. Hey, by the way gasten, het is nu ook weer een beetje betere kwaliteit van lawaai en van video, want ik heb een camera gekocht ook, maar daar komt er ook nog een vlog over. Van eens, ik kan dat wel weer gaan pezen. Maar eerst dat spel hier weer zetten ze. Schoon bloem staan, Koekoek. Nu die planken draaien, hopla. Hopla. En nu ga ik dan nog een keer al zo toe ook zeggen. Oh. Chique gasten. Hey, ik ben er wel content van. En ze is gewoon kleurlijk. Hout voelt wel een keer happy. Het is toch heel speciaals vind ik. Hopla. Dan schermpje hier weer draaien ze. Hopla. We gaan dat zeker ook nog de binding erop zetten. Maar dat gaat niet in filmpjes steken, anders gaat dat weer een filmpje zijn van 20 minuten. En je ook niet dat dat zo interessant is, hoe dat ik hier gewoon de binding erop draai. Alles is Stef, bedankt voor het kijken. Ik kijk je trouwens uit, een gelukkig nieuwjaar. Nooit wat. Tot de volgende keer, tot de volgende vlog. Vanaf ik weer mee ga snowboarden, stok ik hier op die planken, op de piste. 100% zeker weten. Er komt ook een vlog van. Vergeet zeker weten ook niet te liken en te abonneren. Je weet ook wat je van mijn nieuwe plankje vindt. Als je nu zegt dat dat oerlelijk is, dan kan ik zeggen, ja, oké, maar ik ga ze voor niet wegdoen. Ik ben content met mijn planken. Hallo goed, tot de volgende keer, en Stefan bedankt voor het kijken. Hopla!